kracht van Florensis is het vermogen om groot te zijn in klein. Want het bedrijf levert uitgangsmateriaal van ruim 4000 producten in de segmenten eenjarige zomerbloeiers, snijbloemen, vaste planten, potplanten en tweejarigen. En belevert dit aan 7000 klanten. Wat je hier om je heen ziet is een deel van de ruim 4000 producten die wij produceren. Sommige meer dan 40 weken in het jaar. Florensis vermeerdert en kweekt op. Van zaad tot klein plantje als uitgangsmateriaal voor de teler. Daarnaast worden in eigen beheer nieuwe rassen ontwikkeld. Dit is een boeiende, bloeiende afdeling van het bedrijf. Daar waar Florensis in het verleden zich alleen maar richtte op de opkweek van jonge planten, is dit duidelijk een tak die zich de laatste jaren heeft ontwikkeld. Wereldwijd wordt samengewerkt met de meest toonaangevende veredelaars, plantenkwekers en telers, zodat een ijzersterk assortiment voorhanden is. Wij hebben in Portugal een vestiging om de Solanacea's te vermeerderen. En wij hebben in Afrika, zowel in Kenia als in Ethiopië, 2 locaties voor de productie van onbewortelde stekken. En daarnaast hebben we contractproductie in Spanje, bij partners, in Israël, in Chili en in China. Voor een tiental onderscheidende producten heeft Florensis een ketengerichte marktbenadering met aantrekkelijke retailconcepten. Het leveren van een groot assortiment, voornamelijk voor export, in een relatief kort seizoen is complex en intensief. Florensis heeft dit allemaal goed voor elkaar. Met een uniek, zelfontwikkeld geautomatiseerd barcodesysteem wordt met grote accuraatheid de logistieke afwikkeling van de producten verzorgd. Ruim 40.000 teeltplannen die moeten zorgen dat we op de juiste dag de juiste kwaliteit gereed hebben om hier vandaan naar de klant toe te brengen. En dat is een gigantische uitdaging. Florensis heeft duurzaam ondernemen ingebouwd in alle processen, zowel nationaal als internationaal. En dus ook in productielanden Portugal, Kenia en Ethiopië. We zijn daar uiteindelijk ook om geld te verdienen, maar ook om mee te helpen die landen te ontwikkelen. En dat begint toch bij de jeugd en bij de medewerkers die we daar zelf hebben. Dus het is heel mooi om daar heel direct dingen te kunnen organiseren die naar de toekomst toe hun effect hebben. Door samenwerking is Florensis groot geworden. Ontwikkelde kennis wordt gedeeld en door Florensis ingezet om de sector verder te ontwikkelen. Florensis, een prachtig en krachtig bedrijf waar de sector trots op kan zijn.